naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk... Als jij, dit is quote, letterlijk quote. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator nog. Cultuur Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Goeiedag kijkers, mijn naam is Valentino Landveld. Dit is Culturo TV met een nieuwe aflevering. Vandaag gaan we in gesprek met de welbekende Kenneth Rees omtrent bepaalde actuele zaken. Wij bevinden ons momenteel te Riverplein. Wij komen zo bij u terug. Blijft u volgen, blijft u kijken. Ja kijkers, we zijn terug. Ja, we gaan in gesprek met een welbekende meneer Kenneth Rees. Maar voor we gaan in gesprek, we maken abrada Bardesma. Want odi, van meneer Kenneth Rees na lange tijd idoro Culturo TV baka. En voor we gaan in gesprek, ik kan Bardesma, want sweet odi. Ja, middag, avond, dus mana dorosi, dus rana maar dus rana badag media. Dan ala de badag maar tapse in a bendelat utume baru wan sweet neti. Ja. Ja meneer Kenneth Rees, na lange tijd en na tijdje zijn nog kon je ziet na om in politieke activiteiten vindt pressie in Sranang soms ego boom, soms ego mis. Je ziet SLM schandaal, minister van Financiën, etik ontslag, bakada tuere, amo trekken door, amo tan tu wiki ete. Om sani even pressie, maar we begin tap atori voor SLM, wat dat bedoelt een hype ook toe in een gemeenschap. Sana je bevinding voor atori omtrent SLM, meneer De Haan, Gua Nederland, je prenobisseser, ama vluchten, bakada je tak amandeja. Sang na je bevinding voor apistor dati. Ja, if je begin atori voor SLM, dat me denkt dat je batterij heb genoeg stroom. Omdat je loko, if je volgt de situatie voor SLM, toch? Dan is dat na 1-2 de mij play. Ik raak het ook, omdat hij als aan het begin, if je look boom, hij is aan het begin vanaf de centrale bank, toch? Als aan de centrale bank, make taki alla de dotief de man die skadoro, omdat hem sa. VAP en nakwanse, abop en naknatrasi. Dus waardoor ala sei pe de matai fromu, tok, kota ke groep de ma furu, tok, ekadoro no. Voor specifiek tapatori voor SLM, de lukubakataki, a regering disi, no abi a capaciteit voor meka kondre kompetre. Zelfs schreef a regering no abi, omdat je ziet, taki, lek van de man taki, SLM be de wan situatie, be a badre kotaki, be fight of a badre bofado. Dan, je staat hier, je handelen voor de man, no de in een richting voor mekaar bedrijf komt beter. Ja toch? Omdat je de bedragen, satrama kiesie, contract satrama teken, ja toch? Salaris satrama kiesie. En de is dat no, de man is hier, no de nanga bedoeling voor. En aan SLM wang, alle de bedrijf in Sranang, bij de man is anu, Kandoro. If ik heb wan van de mijn kara sani fu scan luku deze ala sei de mijn tai fromo en dat if luku de han aye proces van mandati deze tak jong de begin af kondre de natori wat if mi contact na yuti de tak is eigen sai luku ya minoro komoro ja to minoro komoro no je tegi mi so genaamd oké maar horis pa inom guerra. Maar ierek ba, omdat hij de eerste burger van Kondre en lichtingen die naar van toch. Nationale veiligheid. En van drama dat je allemaal de veilig. Je moet zorgen dat je zit veiligheid jamang. Dat je allemaal de veilig pot man. Als je aan de voet dat je go screen look na, allemaal je aan dat allemaal de veilig, allemaal de directeur voor een biggie maatschappij van Kondre. Dat is het veiligheid jamang. Te proces ook na OM, dat er go akurutu. Tak amadeja fatori ka waka le fatori muswaka. Maar no fama gue. Suma yori.
If a blijkt uit no taki, sa usabi ik bataki on na fromu, maar if a blijkt uit tak ama fromu, fa je horen man. Die hebben een trouwen baka bisesser. Dus eigenlijk about een regering die zie, valt niet veel te praten. Het is al duidelijk. Is een beetje van Condre draai vanaf dag 1. Vanaf dag 1 met takken no motak vanaf dag 1 ago fout. En lef van betakken ba, te je bouwen oso brada. If a fonderen fino boom, tena dak a fout ogo, te dape i dak olegi. En dan teki de man die zie. En nu samsa de man se fena alsof de broko. Omdat die de man kon zitten no taki a volk op de man door. Ik grabu. Uno tak abra. Sansap sa regering sabi de uno tak de to dat moro. Uno tak oges leki tak ai. Je ko promote omdat die na a verschil. Omdat temo tegen tak amas yo imaniru no boy ata me moro yo. Dan moes magia verschil. Ik grabu tak duku you be potata fraja. Mama is be sorgu tak tafra. Be de tape presi. Isabi dus daar te me give me comment. Te me give me tori. Mi ka solja verschil. Ja to lek van motak mi tak 2 jaar voor a regering sapsa dan 2 jaar de man disi. De wege luku. De is tak no ane klop. Die grabu dus as aan voor de hand. Mi volgen op present las. Ama ik uitleg. Was snel stel aan mijn vraag. Maar dat va amang goe dan die sengat dat. Het is overduidelijk taki. Die suma malip de wagi. Sama rego albina. Suma de wagi ka foto. Wat amarego nga tu wagi dape. Die suma malip de wagi. So bigi maf kondre egwe dan no man no sabi. Het is een ano kang. De man die si is ja volk lek buriki. Is abitok. Alwel. Na volk se potes ref soki de man die si. Maar mi takek ba. After kisen sai kom. If de man die kis moro de IT zetel. Tok. Is van grasi ja tok. Dan nog praat alisimo. Da grasi wo prani da alas may nya. Wanda utron buriki na kondre ya. Hai. Tapi su SLM. Na dat mi wan bouwen ja pistori dati. Oké, en minister van Financiën, amang bedien ontslag in. Echt me verstaan, boeng, amang bedien ontslag in. Maar bakadati, de man ko taki, de man ko fiti en amang taki no, mo verlengd door, mo jeb de man voorlopig. Maar daarnaast ook toe, je era maning ikari in torifu vliegtuig samenwerken naar Bajalala. En walo sot san even presidape, je tak de man dat otik SLM abra. Walo soort sani dus minusap if u volgt aan media wel en sana je bevinding voor apistor dat die. Luko me follow het systeem in dat continu me follow me follow. Maar dan met het ook asas na wahe klik na chucha na schijn. Van mijn plek dat amo harik mo podape na schijn. Ik raak dus allemaal doan sa even me kan samenleven eet no jong. Ik raak ook maar is dat alle de man na one nesi na one orga. Ayer bajala sani. Ja zo ook bajala da SLM sede ma broko SLM. Tema broko SLM voor ma de makan charen godoro sugonam sugona SLM no man godoro tok wa ma de inde man sugonam ama money tok da mo drea systeem ja tok ala bedrijf je te mo tak baka de mo fetak yung metak NDP ala sansa NDP city kom tak yo no tak VP front regering e broko ala sani ikago askedides na mek NDP harwan stone ja so te de man kong tok de man ator bi kong payo man rey na kaston boroko so ta kaston mo de tak NDP luko jale for plain tok de palabong so ma de madig de palabong puro ano sanati wal dal mek ako na so wota no mo omdat de wins van NDP de na ano amona na bouta so amona na fu adin amoni na fa kondre sama gebruik amoni duwan sani te yukong godoro nangeng luko tap se refi omen onfu de ma installer in de dorpo. Alle de onfu de ma libe san grasi gronde tapu. De ma mek lanti kantoro dape. Takyon tes matro de ro kom af dape kans do moro. Bika go luko brada. De ma libe precies zo omdat na a vorige regering. Ano boom, amoni ano fu boutis ano fu adin, ano de minister. De ma behering, de ma controle juno. Ma amoni na fa kondre dat te ikos dong. De fama be hard one stone abe makero harete two stone de harete two stone da so we gwanga fesi wi suma kong wi na NDP kong baka sa de mas be libe afpa sa de mas city roken godoro front kong baka roken godoro da kon de gwanga fesi amna samsa if sami city ye boroko de temi kong na opnieuw igrabu dus a mentaliteit dati a politiek dati mus mo pensa no sranang steeds o against le ko me kwasta mo no me kwasta o na tapas sempre si
Nee. Oké, over het binnenland gesproken. Af en toe je go rustig ide je go aan vakantie en je go af en toe naar Klaskriek, af en toe ida Brokopondo. Va je ervaar a situatie dape. Wat altijd je even foto tak no, as ane go foto, maar va systeem de in a binnenland dape. Parada. If jana foto, kota kempe so na pede pa luxe de. Des my bari so. Des mas de fair in a fair binnenland. In a one make me say des my make me dape. In a one go wen kri go by san dape. In a one by wa gasbam wasaka alisi. Dus samen tegen hem tegen voor na you say mus go one day. De motaki da yo tak I make propaganda. Go one day they kon de interview des ma da yo yere. De Yusuf oyere de denk ik dat fa akang. Pe agudu fa contract mopo fa de my libison nga des ma dape. Fa de my behandel des ma. Udu ek mopo dape. Gerend ek mopo dape. Go to ek mopo dape. Huh? Da fa akantaki de man na masita systeem gi de man. En dat grens is wang. Tal fara grens abe da fesi ook toe. De man sita structuur moro bum gi des ma. Zat minatak import rode loper gi des ma. Maar met des ma bep chimoro betre. Ja, teluku scoratori ook nou een probleem. Drinkwater nou een probleem. Ik rabu. Dus daarmee vind ik Lanti moest, daarmee ben ik ook toe. Lanti moest investeren 10 moro in het binnenland. Omdat hij kan lukken naar, even dat ik grofu, naar dape een soort foto. Want dat ook toe naar dapa de, isabi, gerend, udu, naar dapa de. Ik rabu. Dus de mamusu. If de man be pot 10%, bijna pot 20% ete gidesma, megesma kabep chimoro beter na binnenland. Oké, en we gaan op atori voor een vliegtuig. Hier bepaalde dus maar in een gemeenschap. Etaki, a veiligheid voor akondre en je zit in de Eurokobong. Va de mogelijk tak na Tibiti, de man even een vliegtuig naar 1100 of 1100 zoveel liter drugs. Sana je bevinding. Sa ikan gilek antwoord tak. Dus dat zijn het even precies in akondre. Drugs 15 kilo na Sandere 1100 Tibiti. Sana je bevinding van apistori dat die sang ikan tegunu omtrent apistori dat die voor justitie en politie van de man is het aroko tak. De man niet checken veiligheid of bouwak akusboom. Luko if we go tapato dati, dan mine luko de school to samos do aroko. Dan a top a leiding. Na a leiding a probleem de. Omdat if amanda baroko sani brada. Ama wani mama no ma do aroko. Ja toch? Na roko sani mamu spot gide man. Mine zeker tak jong. Men sabi de school to tapsi op ATV. Wa helikopter. Mus da baroko pondo dape. Igrabu to of si paliwini. Igrabu school met een helikopter. Dat ik was aan de elkaar direct. Maar de man die afhankelijk voelt van derde. Igrabu. En dat zijn voor drugs. De man die takrukari na takrupiki. Loko a pistori zijn tak dape. If wa plane osaka dape. De verstaan tak ano, tidak ama saka dape. Ama gwen saka dape. Igrabu. Maar kan de ontevredenheid adis lekki. Igrabu. Dus na. Even akkoord moest gewoon veilig. Dat wat ik aan top, aan ministerie, aan regering, moest investeren moro in een apparaat. Tak jong de scout brada funu, nangasa, kan do de roko moro veilig. Je sabi toch, kan do de roko, de is tak bepalen sa no in de plaats. Ja, luko, drugs bestrijden, luko de bigi kondes revi, aan moeilijk gide man, toch? Inoma tapa maar helemaal, je kan een man per portie brengen, dat je kan hanteren man. Maar je hebt equipment nodig. Ja, proko de ma proko san van nodig, fuka dua roko. Dat na hier sani. If je na proko sani, dan lijkt je go dua roko toch. If je na roko sani, inoma stata roko, inoma roko. Dus sami e follow en sami jere ook toe. Ja, maar toen schoot met weten, de mai taki. Na roko sani. Te luku Amerikaan. Abi loop voor mij vergelijking. De mij luku Amerika, de te luku assistent van de mate go te werk. De map alle equipment. De map alle sani. Igrabu. Waardoor aroke moro gemakkelijk ide man. Maar doordat ja une investeer in een systeem, toch? Dan ik op chimol daar de man e aba ruimte voor. Doe de sani. Igrabu. Dus dat nee. Oké, baka apis fu a drugs sa de ma feni en je sitaki baka a schandal fu centrale bank na baka makandra. Je remonilas na ministerie van onderwijs,
trade baka weer fraude na staatsolie. If dat not true, uno sabi wat soms social media, Ja. de mij pot fake news, begrijp je? Als het waar is of niet, weten we niet. En je ziet aquí, agersleki, a schandal, ego bakamakandra, money elasi. Bakamakandra, money elasi. Sana je bevinding omtrent ator dat die, tak, if de man op boom controle omtrent a systeem, tak money elas so schandal tap schandal. Ja, dat betekent, if je look, precies aqui, een vertrouw, de vrouw tegen, naar blind, een vrouw dat naar ARVM toch, Leo Brunswick dat maar toch, schandalen vinden plaats, ik rabu. Dus als aan im look taki, dan ligt hij let aan bombel, im let aan bombel voor zijn soetu. En die voor centrale bank, panya, de alles aan kadoro. Kan de moro pres en im look tak, alla die staking de. Alla de bedrijf van mi fufu, van de onderlanti, staakbaar. Ik rabu. Dus je taki akondre, no edrai, boede man no ma draai akondre. De eerlijk na ons refi, mi begi de ma voordeel van twee van ook toe. Oké, de ma wini, oké, mek de ma draai. Maar je taki de ma no ma, omdat die toyari, dat schandal tap schandal, maar je bent corruptie op. Criminaliteit. Drugs. Maar ik denk, no, beter maar poeder maar dat na sanderij. De plane nga dus saka gewoon dat maar dat is zo gewoon na lektega u bakare go bij brede. Zo je was kom. Maar de maar baba bigi mo voor tak yo, de maar boss setting. Maar boss setting maar sama boss setting, maar no te igun dus dat na ya sani. Ja, maar meneer Kenneth, maar ik denk dat je, Sano City, bepaalde verandering of in pressie, als je de mij plicht bepaalde verandering, de mij zit den passie kon. En maar Rutte, ik kon nasranang. Dus ik denk dat je want samenwerking ook kon, dat je kies Congo nu, de man naar Holland we zitten together. Aken ki dat toch, kademi na ngayon no sheng. Kan de gram chifu sef no sheng. A generatie disi, no cha ken ki dat. If a konde tantra etapa system disi, a ken ki dat mangay no sheng barada. Kan je gram chifu no sheng. If de matan tapa tu dis godoro takyo, te wan trama seti amay nagboroko. Te wan trama seti yu kon seti godoro. No nagboroko no luko Bouterse, no luko Adi, no luko Simons, of no luko Panka, of no luko Boufa. Nee, amoni na fakondre. Ano de masaka amoni mo po. De man dape e control, el de nekte wan may draya bedrijf toch? A may draya ba bedrijf ano faman. A kapitaal ano faman. Dus te kon, yu kisa kansu ko da. Dus hij moest doen, ja, kondre. Ja, maar ook Rutte, ik kon nasranang en sana je bevinding. Sana je bevinding, tak amai kong, of wat is je boodschap? Tak amai kong, amai ondersteun en amai verricht moerok, wat de mag gewoon samenwerking aan. Samisi. Voor bepaalde man, Rutte de welkom. Voor bepaalde sma, amane de welkom, wat de man vindt dat voor probleem, lai ina kondre no de, voor president of premier, voor tra kondre, kobosukunu. Sang na je bevinding. Als mens, maar de welkom als politiek, de is taki, de man die na want de man sap anu in een systeem, toch? Me begrijp de man sataki amane de welkom, de man even staat sali, amap anu in een systeem, sa even ka kondre op. Dan natuurlijk, de man dat je tak ayong, betre wat trama kong, isabi toch? Ino kosi rigeri, ik raak madang, in de prisiri takamay kong. De familie mina prison, give me. Krant sef mino, wisa matakwa sef mino leasing. Omdat mi sabi tak amabo anu in a system. Sa efoka system op. Igra butok. De football fama ja. De sama kono ko luku de football fama ko luku so kana mama ka nga geskenk nga resandati. Igra bu dus op autoritas refi mina wan taki wan. Het is even probleem dape ook toe. En se fek kides ma fen dape. Dus amai kan een probleem, dus om lukt dat amai lip de probleem voor eng, ook dat baka jagun kon tweemaal, want no gas, probleem gires maar bef paeng, ja, no des maar bif nanga, de mam lukt dat no, mino drai kastis of mino drai maar bif horekening, dat bif paso no, ik rabo dus, rota abe probleem, me begeng tay gue me kawang probleem baka, ay. Oké, over gas nanga inkopen san een gedoe. Je ziet ook tot aki a koers, de man maar balans a koers no, de inwa wiki na om een lazy a koers is tegen. En we verstaan ook tot aki, dadelijk
ding bakkerij of de blom de man zei ik blom no maar bij blomoro en dadelijk kwam een probleem dan brede in een country wat a koers he en de man abdalla de man no maar permittering voor zijn ik blom voor kan draai de bakkerij staande. The biggest mataki. Te dikwa ologi wan trawang. Im look mo Yusef no fado goini. En dat heb sanga de madis no. De dika olo. Maar no samte de namo fa olo fado goini. Nou wat chi ingi wat chi ingi weer ho de man te de masnapu. Dat na probleem de man no. De same man sa yep fuck a system op. En de same man dat he no e bering gide baka. Dus de same man sa de man gebruik. Clara vorige regering en de same man dat hij klaar de baka. Dat heb sanga ding. Oké, meneer Kenneth Rees, een laatste vraag na. Ik ga je doen to interviewen aan te lezen. Maar dat is mijn actie. Je ziet de comments. Maar meneer Kenneth Rees, ik ga aan mij horen stilletjes een campagne naar de verkiezing toe. Wat alles aanvangen naar NDP. Sana reden met telkens. Je tak over NDP of je verdedigen gaan man. Nee, aan een verdedig. Mi loopt te met takwasani. Aber wees moest de naar een afverschil. Toch? Mijn afverschil met zo des maar. Taki. 2 jaar geleden wan batra olie bij de IT Golu. 60 Golu, 7 Golu. No wan batra olie. Dus teme taki na dat me wan zo des maar afverschil. Omdat teme taki mi aba bewijs de. Ik rabu dus. Des man heb je lekker na campagne me voor. Nee, hoe voor campagne. En de pena voor campagne moro. De man zijn voor de campagne gewoon ook ba. Ik rabu dus des man zijn actie dat loko aan de campagne me voor de NDP. Als me doe, me sorry a verschil. Me ges maar versta verschil. Kan je dan was aan de man verstaan me zo dat loko. 2 jaar geleden voor de man is teki. Om me niet bij wan brede. Om me 1 kilo ayum bede. Om me 1 liter olie bede. Om me niet bij wan pakje blok. Ik rabu. Om me 1 saka alisi bede. Om me 1 kilo alisi bede. En no je zie precies a verschil. Dus dat me zo des maar altijd. Dat me zo des maar altijd dat jong. Na verschil me zo des maar. Voor NDP, met elkaar NDP nemen hoor. A vorige regering, na een regering die zie. Meka verschil, pot dit op wegi, de josheng. Ay, dan gaat dat me wat tapu. Oké, meneer Kenneth Rees, dus maar je mening, je piket op de vraag zou actie, kan de jouw boskopu, of jouw toesman naar Nederland voorbari, of je op een motivatie vooral de jongeren noemen, de wat je ziet, de weerie vooral aan jeugdcriminaliteit, nanga aan social media gedrag. Dus we gaan gelegenheid nu. Ja, vanaf kon ik jeugd me wat takje, tak horus refi, no mek no ang mooi san lawi, lo dier san lawi. If ik abwa sa di fena, if ik ababa isikri yo abeng, if ik abwa wan telefoon yo abeng, no feti, no luko tak yo vrienden abi, deem abi ook toe. Ik rabu. Dat en door of abi yo abi. En atrapi sabi wan taki tak jong. Desma moest let op tak doen dadelijk. De mau begin bok na nga mo wan dadelijk atenge doro. De mau begin dudu sa ni vlog desma. Fus don baka dape fukraba restant. Dus dat no dona a volk no op bepaal if de wat na situatie of de wan meka kenki. Ai na nga dat mi wan tapu. Ja kijkers, we zijn aan het eind gekomen. Dat was al dus meneer Kenneth Rees, hoe je de mening voor Abrada. Vergeet niet, abonneer, subscribe en blijf ons volgen. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, vaderland. Suriname is mijn vaderland. Degi Sofia, Flora commit new weer, Bronzy Albina, ina stil meer. Dape she's an beautiful.
Dape she's a wonderful. Nikeri, Koroni, Komit Saramaka, Matareti Doti, Komit Patamaka. Dape ego she's a beautiful. Dape ego she's a Waar ik me thuis voel, ook aan mato, te ook bij pleit doen. Ja, we go stuka, fuka bereik doen, maar we kom bakas rana. De voorbereid boem, hoe schreef je viering alibi en ijsu. Geloof me baby, het kan je geen pijn doen, hoe kom bakas rana. Vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Zo pijnig man, maar de man niet veilig staan. Zo een rijke land, ik wil genieten van mijn eigen land. Maar het ligt niet in mijn eigen hand, en ik kan ook niet zwijgen man, yeah. Hou me bij de hand, hoe vet die baka. Ze wana trase, wan koe si baka. Hoe begi papa, hoe je si mama. Want na wan shi a faya let die baka. Trana mushai, was pet die baka. Begi god of knapa ou fesi en baka. En wie si fara, maya baswaki. Tahora lobi in je wati. Oh je vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Me begin te gute mi de mi wan prani tranan. Kanda no mi eli bilanga mi tangi tranan. Dat net me biggest par no komita date mi greedy. Who want chins and food they chief me kanyang. And they want sana Europa o me yari etang. Ma feel this refi le kwanja jatrana man. Uno hor not low, tambri binu srefi. Una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is je vaderland. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Atjintak mama, waar is papa? Al mijn vrienden hebben één. Shit man, zo reed. They know dit niet teen. Big up Culture TV. Remina. Oh baby daddy, saide make na mama. We make the mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. Uno mange mbaka, yeah. Baby daddy, why? Why just mama, why? We make up chin down no mange mbaka, yeah. They give me, they look me more the few. If me na nga mi na one they no pratin too. If me no look sorry, so la fu. If me nes don't tap me nog me tap den too. If me a principe nam snelheid de luku. Den a mi type wan kwaliteit me suku. They make me genieten alla slechtheid me butu statistieken. Soor mi tak lop den a wa musu. Di mama lose me. So me gimas ragado me ka look me. Futang sorgu de chindi mi a banging. En alla mansa go teki e first amanging. Saide make na mama. We lip like mama na nga papa. We make up chin down no mange mbaka. No mange mbaka. Oh baby daddy, why? Why just mama, why? We make the chin down no mange mbaka. Yeah. That a
chin trouw a minister of een directeur. A trouw a leerkracht of a inspecteur. Da yo wan bar van ayabe. Ja, yo tegis ma van ayabe. Of hij sing pokoe, of trouw a regisseur. Of kan dat trouw president adviseur. Da yo wan bar van ayabe. Ja, yo wan go tegis ma van ayabe. No unom kar de mahur, tak de no verstandig, de no mahur lobby boom, wan de no handig de mooi. Dat ding liep zo losbandig, mooi shifa de la fumofo, de zo voltandig. Onroven na wan pijn, hij viel zo brandig, kolokunede, want hij gweving uit landen. De jepi moestaki heeft stempel uit krachten, na luku van de prakte. Da ide mek na mama. Billy take mama nanga papa. We make up chin down no mangem baka wool. No mangem baka yeah. Baby daddy why? Why just mama why? We make up chin no mangem baka wool. Respect ik jara de pa. Zij zorgen de chin. Big up Seliman. Way culturu.com. Check it!